mighty fine. You flush them down at 7, they come back up at 9. You flush them down at 7, they come back up at 9. Oh Lord, I wanna go. Oh Lord, I wanna go. But they won't let me go. But they won't let me go. Hey, they say that in the army the tents are waterproof. They say that in the army the tents. Lekker water, heerlijk. Goedemorgen. Goedemorgen, dank u wel. En veel Dank u plezier wel, vandaag. dank u. Ja, maar dat is ook wel net tijdens de combinatie. And now the sun is shining. Yeah,
Ja, dan kom je naar binnen en dan hoor je Lekker van energie hier. Stoppen.
we hebben er natuurlijk wel eentje. Ja. Goede handjes. Ja, niet. Dat er een engelbewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Ik vind het mooi dat zo'n engelbewaarder op je bent. Ik kan het weten, ik ben het zelf eens geworden. Of zie jij ze pas volgend jaar?